Parijs, de stad van de Olympische en Paralympische Spelen in 2024 en de stad van onze klimaatafspraken voor 2030. Hebben we in Nederland met waterstof als een van de nieuwe energiebronnen goud in handen? Mijn naam is Ranomi Kromowidjojo. In 8 afleveringen duik ik samen met Jorg Gigler in de wereld van waterstof. We peilen de stand van Nederland waterstofland op weg naar 2030 en nemen je mee langs onze waterstofeconomie in opbouw. Welkom bij Die Andere Reis naar Parijs. Vandaag ben ik in Nederland bij GasUnie en Sietse is vandaag in Parijs bij de Paralympische Spelen. En samen gaan we het hebben over inclusiviteit. Want er is niet alleen krapte op de arbeidsmarkt, het is ook van groot belang dat iedereen kan meedoen in de samenleving. Ja, Ranomi, dat klopt. Ik sta hier in Parijs. Ik ben te gast bij de Paralympische Spelen en ik ga een interview doen met Jacco Vonhoff van MKB Nederland. Jacco, we staan hier in Parijs. Welkom. Heel in het bijzonder eigenlijk over een thema te spreken, arbeidsmarkt. Ja. Kun je vertellen hoe die arbeidsmarkt ervoor staat? Nou, de arbeidsmarkt is uitdagend. Hij is krap. We komen eigenlijk mensen tekort. Er zijn meer banen dan mensen om die banen te vullen. Dus ja, daar ligt een uitdaging. En een deel van die uitdaging valt op te lossen door misschien mensen iets meer te laten werken. Dus door het te vernieuwen en te verslimmen. Maar ook door een groep mensen nog te laten meedoen die op dit moment nog aan de kant staan. Dus mensen misschien met een fysieke of een geestelijke beperking. Dus op zoek naar alle capaciteit. En zelfs dan, dat is de waarschuwing, zou het best eens zo kunnen zijn dat we dan nog steeds die arbeidsmarkt niet op orde hebben. En dat we ook nog vakkrachten nodig hebben uit het buitenland. Dus één van die kansen die jij ziet is het potentieel van een veel inclusievere arbeidsmarkt aan te boren. Ja. Hoe staat het daar vandaag mee? Nou, ik denk dat zeg maar in ons denken is Nederland heel inclusief. Als je op de Paralympics bent, kun je niet anders dan vinden dat mensen veel meer kunnen dan wij soms denken. En we doen het als werkgevers ook al best goed. Hè? 85.000 mensen hebben inmiddels een baan. Maar ja, je zou eigenlijk nog veel meer mensen aan het werk willen houden en hebben. En uit de doelgroep geven ook heel veel mensen aan dat ze het graag willen. Maar de beperking zit hem vaak in bijvoorbeeld de politiek, regels, subsidies voor de een wel, voor de ander niet. En voor ondernemers vaak heel lastig om de doelgroep te vinden. We tekenden zo net hier weer in het Paralympische Huis de overeenkomst om nog meer gebruik te maken van die inclusie. Maar wat kun je er echt aan doen? Wat is in jouw optiek een veel succesvollere sleutel? Nou, wat het belangrijkste is, en dat horen we van de mensen met een beperking. Dat horen we van ondernemers die graag aan de slag willen met mensen. En we horen het eigenlijk ook van de begeleiders. We hebben het in Nederland wel heel erg ingewikkeld gemaakt. We hebben veel regelingen voor veel groepen. We hebben heel veel verschillende doelgroepen benoemd. En dat maakt het voor mensen niet eenvoudig. En een ondernemer wil gewoon weten, waar ben ik aan toe? Die wil een eenvoudige regeling voor het geval er iets niet goed gaat. Of er een klein beetje loonwaarde bij moet. Iemand die aan het werk wil, die wil niet bang zijn dat hij zijn uitkering kwijtraakt. Of misschien, als hij zijn baan kwijtraakt, ook alle zekerheden die hij daarvoor had. Laat de overheid nou gewoon 1, 2 eenvoudige, goed werkende regelingen maken. Al die andere overbodige regels aan de kant. En volgens mij gaan we dan met z'n allen gewoon vliegen. En dat zou ongelooflijk helpen, want volgens mij, wat we hier hebben gedaan, we hebben elkaar allemaal de hand gegeven. En nu moeten we allemaal aan de slag. Ik geef je de hand. Dankjewel. Dankjewel. De ontwikkeling van waterstof levert een bijdrage aan de werkgelegenheid in Nederland. Er moeten volledig nieuwe ketens worden ingericht, van productie en import tot en met gebruik. In Nederland waren in het tweede kwartaal van 2024 in totaal ongeveer 11,5 miljoen banen, inclusief werknemers en zelfstandigen. Van deze banen is om en nabij de 2% in de energiesector, wat neerkomt op 240.000 banen. Om de waterstoftransitie succesvol te laten verlopen, zijn er meer technisch geschoolde professionals nodig. In onder meer de elektrochemie, elektrotechniek, systeemintegratie en microbiologie. Tot 2030 zijn naar schatting 38.000 krachten nodig, waarvan de meeste in tijdelijke functies voor de aanleg. Het betreft ongeveer 31.000 tijdelijke banen en 7.000 vaste banen.
Mario, welke ontwikkelingen zijn er met betrekking tot de energietransitie en de arbeidsmarkt? Nou, we zien een hele veranderende wereld in de energietransitie. Dat vraagt ook om nieuwe skills en andere skills. En die skills zijn eigenlijk moeilijk te vinden. Maar we hebben een hele grote pool met mensen, medewerkers, waar we gebruik van kunnen maken. En dat zijn mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt. En die kan je hier heel mooi in inzetten. En daarmee eigenlijk hun kracht gebruiken om de energietransitie ook verder te helpen. En wat is de kracht van een inclusieve arbeidsmarkt? Iedereen brengt zijn eigen skills mee en zijn eigen vaardigheden. En dat wordt vaak nog over het hoofd gezien of niet voldoende benut. Omdat mensen meer kijken naar wat niet kan in plaats van wat wel kan. Bijvoorbeeld iemand met een visuele beperking. Die heeft moeite om de uitgang te vinden bij een noodsituatie. Maar door er een buddy aan te koppelen, kan je diegene gewoon helpen om eruit te komen. En kan je die ook de persoon meenemen in de arbeidsmarkt. Wat doen jullie bij GasUnie om een inclusieve arbeidsmarkt te stimuleren? Wij willen minstens 60 mensen in dienst hebben met een afstand tot de arbeidsmarkt in 2030. En daarnaast hebben we het ook meegenomen in onze inkoopstrategie, waarbij we SROI hebben toegepast. En onze partners ook hebben gerankt op volgorde op basis van wat zij doen om SROI te bevorderen. En je zegt SROI, wat betekent dat? Ja, Social Return on Investment, oftewel wat leveren we terug aan de maatschappij. En door dat toe te passen wil GasUnie haar impact vergroten. De waterstoftransitie vraagt om nieuwe vaardigheden, maar bovenal dus ook om meer mensen. Er zijn tienduizenden extra mensen nodig om de waterstoftransitie mogelijk te maken. De jaarlijkse instroom op de Nederlandse arbeidsmarkt voor alle sectoren bedraagt 135.000 FTE. Dit is opgebouwd uit afgestudeerden, instromers en arbeidsmigranten. Op dit moment slagen veel bedrijven er niet in om het juiste gekwalificeerde personeel te vinden om de energietransitie te realiseren in het beoogde tempo. Het is dus niet zeker dat de arbeidsvraag aansluit op een voldoende en juist gekwalificeerd arbeidsaanbod. Daarom is het noodzakelijk en interessant voor werkgevers om het onbenutte arbeidspotentieel van werknemers met een lichamelijke beperking te benutten. Die arbeidsmarkt is misschien wel een van onze grootste risico's. Hebben we voldoende gekwalificeerd personeel om die invulling te geven aan die energietransitie? Ik ga eens kijken bij Mark van Tweel, directeur NOC-NSF, of inclusiviteit ons daar kan helpen. Wij lopen hier heel lekker op het pad wat naar de Olympische Team NL-huizen leidt. En dit keer is het Paralympische huis. Eigenlijk een volledige kopie zou je kunnen zeggen van de Olympische. Waarom hebben jullie dit gedaan? Waarom is die inclusiviteit voor jullie zo belangrijk? Kijk, als je praat over inclusiviteit of integratie, over dat soort eigenlijk toch wel heftige onderwerpen, dan zijn woorden eigenlijk wel heel belangrijk, maar wat het allerbelangrijkste is het daden. Dus wat wij gedaan hebben is hier ook een Team NL-huis neerzetten, ook tijdens de Paralympische Spelen. Als eerste Olympisch en Paralympisch comité in de wereld, omdat we echt een statement willen maken dat we gelijkwaardig zijn. Mensen zijn niet gelijk, maar wel gelijkwaardig en we willen investeren in gelijke kansen. In sport. En in sport gaat het natuurlijk over excelleren, talentontwikkeling. Ja, en dat willen we een duwtje geven. En ook laten zien dat we dat heel serieus nemen. Dus het hoort heel erg bij de Olympische en de Paralympische waarden om dat uit te dragen. Mark, dat Team NL-huis is als de prestatie erop zit. Maar om daar te komen en om daar vandaan te gaan is er natuurlijk ook nog heel veel te doen op het gebied van inclusiviteit. Wat doen jullie daar? Nou, als het gaat om het bevorderen van de Paralympische sport, dat is natuurlijk pure topsport. Daar investeren we ze heel gericht in. We hebben ook één Team NL. Dus het Team NL is het team van de Olympische en de Paralympische sporters in Nederland. Echt voor de topatleten. Maar we investeren ook in breedte sport in Nederland. En proberen sport voor iedereen toegankelijk te maken, ongeacht je afkomst, je sociale status en of je wel of niet een beperking hebt. Wat we willen, onze ambitie is om Nederland het sportiefste land ter wereld te maken in de komende decennium. Dat is een hele grote opgave, maar daar hebben we iedereen bij nodig. Daar moet iedereen meedoen. Ja, en ook in alle hoedanigheden. Hè? Want jij vertelde een verhaal over iemand met autisme die juist bij de recherche wordt ingezet omdat hij juist een specialist daar is in het herkennen van beelden en dergelijke. Maar daar gaat het dus om, je gaat het ultieme talent benutten in plaats van dat je gaat focussen op wat iemand niet kan. Je focust op waar iemand in excelleert. Eigenlijk is het zo dat iedereen in Nederland wel op de een of andere manier in iets excelleert.
Laten we dat vooral proberen te doen. En mensen dus niet in te zetten waar het ingewikkeld wordt. En dan zijn wij een consortium van 8 bedrijven, hè? Die allemaal natuurlijk proberen ook invulling te geven aan die inclusiviteit. Maar jij hebt ook een Papendal-organisatie. Dan gaan we even naar Arnhem, vertrekken we uit Parijs. Ja. En hoe is het daar? Zoals alle werkgevers in Nederland kunnen we op het gebied van inclusiviteit en integratie stappen zetten. Ik zei al eerder tegen je van ja, woorden hebben betekenis, daden hebben meer betekenis. Dus als wij in Nederland het arbeidspotentieel wat we nu niet benutten en wat we keihard nodig hebben, dat vraagt dat we meer openstaan voor anderen die misschien nu niet vanzelfsprekend een plek krijgen. En wij kunnen ook als werkgever echt nog stappen zetten. Wat kunnen wij nu van jullie leren als het gaat om die inclusiviteit en hoe jullie dat hier hebben neergezet? Ik denk als je kijkt, misschien dat het Paralympische sporters het ultieme voorbeeld zijn, omdat je dan ziet wat er kan. En ik denk dat we in Nederland echt de slag moeten maken naar veel meer kijken naar wat er kan in plaats van wat er niet kan. En dat hebben we te lang gedaan als het gaat bijvoorbeeld om mensen met een beperking. Waardoor die arbeidsmarkt eigenlijk op slot zit. Hè. In de energietransitie, maar ook daarbuiten. Er ongelooflijk veel mensen nodig. En wij benutten met z'n allen die talenten onvoldoende. Dus laten we even proberen die slag in het denken te maken. Kijken naar wat kan in plaats van wat er niet kan. En dan is er een wereld te winnen. Nederland staat voor een grote opgave, maar het is niet onmogelijk. Eerder hebben we al laten zien complexe uitdagingen samen aan te kunnen pakken. Voor de transitie naar duurzame energie hebben we iedereen nodig. Net als bij de Paralympische Spelen moeten we samen vooruit. Met lef, inspiratie en gelijkwaardigheid. Samen maken we van Nederland het waterstofland 2030.